Ja, goedenavond allemaal. Zoals Ralf al vertelde, Roel Buikema, manager van de Ruud van Nistelrooy Academy. En ik wil het even hebben over de ontwikkeling van kinderen en dan eigenlijk meer over de stagnerende ontwikkeling van kinderen. Voordat ik daarover ga praten en dan ook in relatie, wat Ralf net ook al zei, met ons huidige onderwijssysteem. Voordat ik daarmee begin wil ik mezelf even wat nader voorstellen. En dat doe ik ook omdat dat een mooie inleiding is tot hoe ik tot dit onderwerp kom en waarom ik dit graag wil bespreken. 12 jaar betaald voetbal. Ja, dat is als iemand mij een paar jaar geleden had verteld van je staat hier gaat een verhaal vertellen over de ontwikkeling van kinderen, dan had ik die waarschijnlijk heel glazig aan staan te kijken. Want ik heb 12 jaar van mijn grootste hobby mijn beroep gemaakt en daarmee mijn geld verdiend. Ik heb daarnaast wel gestudeerd. Ik heb HBO gedaan, management economie recht. Dat was vanwege twee dingen, omdat ik wist dat ik dat later nodig zou hebben. Omdat ik ook wist dat ik niet genoeg geld ging verdienen met voetbal om na mijn carrière op de bank te gaan liggen. En ten tweede, omdat me dat ook totaal niet interessant lijkt om op de bank te gaan liggen de hele dag. Dan komt er toch zo'n moment waarop je de keuze gaat maken om te stoppen met voetbal. Die switch heb ik een aantal jaar geleden gemaakt en ben toen in het bekende zwarte gat terechtgekomen. Ik dacht, ik heb hbo-opleiding, nou dat gaat helemaal lukken. En ik ben allerlei dingen gaan doen die ik eigenlijk helemaal niet leuk vond. Ik was volledig eigenlijk de passie kwijt waar ik altijd voor had geleefd, wat ik altijd had gevonden in mijn werk. En ja, die kon ik gewoon niet vinden met werken. Marketing, verkoopbaan gedaan, marketing, communicatie. En toen dacht ik op een gegeven moment, nou dit gaat niet werken. Ik vertelde, ik kom hier later ook nog even op terug in mijn verhaal. En op een gegeven moment in aanraking gekomen met de Ruud van Nistelrooy Academy. En ik werd geraakt door wat de Ruud van Nistelrooy Academy doet. En ik werd ook met name geraakt door situaties waarin kinderen in ons land zich soms begeven. En ik eigenlijk heel erg verbaasd ook dat in ons land, echt bij ons om de hoek, dingen gebeuren met kinderen waar wat ik nooit voor mogelijk had gehouden. Opgegroeid in een harmonieus gezin, leuke wijk, mocht voetballen, mocht alles doen. En ik kwam in aanraking met situaties waar dat was echt schrijnend. En ik zal een aantal voorbeelden geven, omdat dat het meest tot de verbeelding spreekt. We werken voor de Ruud van Nistelrooy Academy samen met basisscholen. Dus ik heb veel contact met directeuren, directrices van basisscholen in de achterstandswijken waar wij actief zijn. En om een aantal voorbeelden te geven, wat je dan hoort in dat soort gesprekken, is dat ze een jongetje, op een gegeven moment die zit in de klas en die valt elke keer weg. En dat ze op een gegeven moment denken, ja, daar klopt iets toch niet. Dat jongetje gaan onderzoeken buiten het medeweten van de ouders om. En blijkt dat dat jongetje 10 jaar gewoon stelselmatig dronken in de klas zit. Omdat er dus thuis dingen gebeuren die het daglicht niet kunnen verdragen. En dat jongetje alcohol wordt gegeven omdat hij dan niet bewust is van wat er gebeurt. Nog een verhaal is een jongen die letterlijk opgesloten zit in zijn kamer. Die mag van zijn ouders naar school, die mag eten en drinken beneden. Maar voor de rest van zijn tijd zit hij op zijn kamer. Nog één voorbeeld en dan hou ik op met slechte verhalen. Nog één voorbeeld van een jongen waarvan zijn vader in de gevangenis zit en op een gegeven moment op een avond zijn opa zijn oma doodsteekt. Nou, die jongen hadden wij bij de Ruud van Nistelrooy Academy. Dat zijn voorbeelden die mij in ieder geval echt raken. Dat je soms in de auto zit, dat je een gesprek hebt gehad, dat je echt denkt van jeetje, dat gebeurt dus in Nederland. Als kinderen in zo'n situatie zitten, wat er dan met zo'n kind gebeurt? Want die gaan gedrag vertonen om dingen te verwerken. Nou, iedereen doet dat op zijn eigen manier. Maar wat je veel ziet bij kinderen is dat ze gaan slaan, gaan schoppen, gaan schelden. Omdat ze hun emoties op die manier tonen. Ze gaan heel negatief gedrag vertonen. Ze komen in een negatieve spiraal. Omdat ze overal worden weggestuurd. Sommige kinderen kruipen in de schulp, dus die zijn helemaal niet meer te bereiken. Dus veel kinderen raken ontkoppeld van hun hele sociale omgeving. Nou, dat soort kinderen hebben wij bij de Ruud van Nistelrooy Academy. En ik zal daar verder niet te veel op ingaan, maar die helpen wij door het programma wat wij die kinderen bieden. Wij denken dat de Ruud van Nistelrooy Academy, die is er en wij voorzien in de behoefte. Maar wij vinden ook dat we eigenlijk niet nodig zouden moeten zijn. Onze ambitie is ook om er niet meer te zijn. Onze ambitie is dat de scholen de kinderen op een andere manier gaan benaderen en op andere manier met de kinderen omgaan, zodat wij die kinderen niet meer op hoeven te pangen. Nou, dit gebeurt op dit moment te weinig. Ja, dit brengt me bij een bredere maatschappelijke discussie. Ik ben geen expert op dit gebied overigens, maar ik praat gewoon over mijn ervaringen, wat ik dagelijks zie in mijn werk. Dat er te weinig echte aandacht is voor de kinderen.
Dat kinderen behoefte hebben aan mensen die er echt voor hen zijn. En waar we nu op dit moment op school vaak mee bezig zijn, en dat, we hebben ook een aantal leerkrachten in dienst die bij ons naast hun werk op school ook bij ons een groep begeleiden. En wat je hoort is, daar is ook geen tijd voor. En dat hoor je heel veel. Daar gaan wij altijd tegen in. Wij zeggen, nee, er is wel tijd. Je moet gewoon, zeg maar, daarin ook durven om sommige dingen los te laten. En gewoon wel voor die kinderen gaan staan. Wel aandacht aan de juiste aandacht geven. Er is geen aandacht voor de talenten van kinderen. We zijn veel te veel bezig met het doorduwen van een curriculum wat voorgeschreven wordt. En daarmee kom ik ook uiteindelijk. De scholen zijn ook gebonden aan financiën. Uiteindelijk worden allerlei normen opgelegd, allerlei regels waaraan ze moeten voldoen. Dus voor de school, ik begrijp dat dat een heel lastig probleem is. Maar ik denk wel dat we op dit moment in dat het systeem verkeerd is georganiseerd. Dat we alleen maar, dat er heel veel kinderen uitvallen omdat ze bepaalde dingen niet halen, bepaalde normen niet halen. Dat brengt me ook weer even uit de praktijk met de schooldirecteur die zich dat ook afvraagt. Die zegt, ik heb een jongetje hier op school en die kan geweldig rekenen, is geweldig met zijn handen. Maar topografie, ja, daar moet je echt niet bij aankomen. Gaat iemand vertellen over de hoogste berg in Tibet, daar zit hij naar buiten te kijken, zit hij af te walen. Maar daardoor blijft zo'n jongen wel hangen, omdat hij daar niet goed genoeg in is. Nou, en dan, ik denk dan, ja, weet je, ga die jongen vooral stimuleren op waar hij wel goed in is. Dan praat ik ook weer even, grijp ik even terug op de situatie die ik zelf heb gehad als voetballer. Het is veel leuker om met dingen bezig te zijn waar je goed in bent, die je goed kan. Dus ik was linksbenig, ik vond het geweldig om met mijn linkerbeen beter te maken. En ik denk dat je daar uiteindelijk ook veel meer uithaalt dan je rechterbeen te verbeteren. Tuurlijk moet dat ook beter worden en moet je daar op een bepaald niveau komen. Maar ik geloof heel erg dat je beter bent als je je kwaliteiten benut. En dat je daar wat mee gaat doen. Ik geloof heel erg dat je dat kinderen ook daarmee aan de slag moeten gaan. Ik praat nog even over mij. Ik heb twee dochters van 1 en 1 en 3. De oudste gaat dus bijna naar de basisschool. En daar ga ik dan ook een paar basisscholen langs geweest. En dan kom ik ook, het is überhaupt al een wonder dat ze, ik woon in Den Haag, dat ze in Den Haag een plekje heeft gevonden op een basisschool. Want dat is, maar dat is misschien iets voor Hiemstra en de Vries nog misschien een goede opdracht. Maar daar wil ik het nu niet verder over uitweiden. En daar begint de directrice te praten over excellentieprogramma's en allerlei dingen die ze gaan doen. Maar dat er geen vakdocent is voor de gym. En dan denk ik, ja, dat strookt bij mij totaal niet met, je moet kinderen bieden, dat was er ook. Dat kan je dan dus niet bieden aan een kind. En we zijn ook daarin dus heel erg bezig met wat doen we allemaal en om te excelleren. En ik geloof heel erg dat we op de basisschool ook gewoon kinderen moeten laten zijn wie ze zijn. En dat we gaan kijken van, goh, wat hebben we die kinderen nodig? Ik ben hier met name ook toen ik bij de Ruud van Nistelrooy Academy kwam geïnspireerd door de heer Ken Robinson. Nou, wellicht bij velen van jullie bekend, zo niet, dus zal ik heel even kort. Ken Robinson is ook een pleiter voor een grote revolutie binnen het publieke schoolsysteem. Hij gelooft ook absoluut in het feit dat het schoolsysteem niet moet zien als een industrieel traject waarin je allerlei kinderen hetzelfde laat doen en uiteindelijk ze labelt en uiteindelijk komen ze ergens terecht. Dat het schoolsysteem ook dateert uit de periode van de industrialisatie. En dat je dus zegt van oké, als je dat gaat doen en dat en die paden volgt, dan kom je uiteindelijk, heb je een baan en heb je dat. Ja, ik geloof dat dat niet meer zo is. Dus ik ben heel erg geïnspireerd door de praatjes die hij bij TEDx heeft gehouden. En voor degene die het leuk vindt, ja, ik zou absoluut hier een keer naar gaan kijken, want het is heel inspirerend. Komt ook nog even terug dat ik nu bij de Academy, dat het mij heel erg heeft geïnspireerd in mijn eigen ontwikkeling en mijn eigen carrière die ik heb gelopen. Ik ben dus, wat ik zei, een aantal banen gedaan, omdat mensen zeiden, ja, dat moet je gaan doen, is goed voor je carrière, dan kan ik je helpen. En uiteindelijk, doordat ik dat heb losgelaten en bij de Academy mijn draai heb gevonden en iets heb gevonden waar ik passie voor heb, waar ik meevoel met de activiteiten die er gebeuren, dat ik het hartstikke leuk vind om te werken. Dus dat heeft het mij in ieder geval gebracht. Daar wou ik het bij laten.